Goeiedag, welkom bij deze aflevering van DNA Update. Suriname is het gastland voor de Regional Seminar on Climate Change op maandag 5 en dinsdag 6 november 2018. Het seminar is georganiseerd door de Nationale Assemblée. Tijdens dit seminar zullen parlementariërs uit het Caribisch gebied zich richten op vermindering van het risico op rampen. Wij voeren u terug naar het moment van het seminar. Good morning to all of you, specifically His Excellency, Vice President of the Republic of Suriname, Mr. Ashwin Adin, the honorable members of the Council of Ministers, honorable speakers and members of Parliament of the Caribbean, honorable colleague members of Parliament of Suriname, staff of the Interparliamentary Union, members of the different organizations in the Caribbean and in Suriname, members of the press, ladies and gentlemen. This is the greenest country in the world. You have heard it and you will hear it more and on every international stage. 94% of our land area is covered with forest. We are very pleased to host this seminar on climate change and disaster risk reduction. And I thank you for being here today to contribute to the exchange of ideas and experience. This is of great importance because we are now continuing the work that we have been doing regionally on this subject, now within the framework of the IPU program that provides a global platform for parliamentary dialogue and cooperation. Climate change is, as we in the Caribbean know all too well, not only a major threat to human well-being, but as we have experienced very recently, a threat to our very existence as small nations with weak economies. Madam Chair, Speaker of the House, distinguished guests, ladies and gentlemen, first of all, allow me to congratulate the National Assembly of Suriname and the IPU for hosting this event. We consider this an excellent forum for interacting and connecting with our fellow nations, states of the Caribbean on solutions for global and life-threatening phenomenon linked to climate change. I take this opportunity to express my solidarity with the victims of recent natural disasters in the Caribbean and elsewhere in the world. You know, human development has made huge progress since the Industrial Revolution, but progress for humanity has come at a huge cost for our environment. Nou, de samenvatting van dag 1 is zonder meer dat we kunnen praten over een bijzonder goede start en aanzet voor de discussies met onder andere de openingstoespraak van de voorzitter van DNA. Vervolgd door ook nog een paar
empowering words noemde ik dat bij de inleiding van de president van de Interparlementaire Unie via videoboodschap. En ook aaneengesloten de vicepresident van de Republiek Suriname, meneer Adin, die ook de efforts, de verschillende inspanningen die de regering heeft gepleegd en nog zal plegen in de toekomst, met ons heeft gedeeld. Onder andere heeft de voorzitter van het parlement in elk geval het gehoor, en daar sluit ik 100% op aan, voorgehouden dat we geen andere keuze hebben om met elkaar te zitten en te praten over deze belangrijke ontwikkeling voor de regio, voor de wereld, maar zeker ook voor onze individuele landen. Daarop aansluitend heeft de president van de Interparlementaire Unie, natuurlijk overigens een heel goed persoonlijk contact heb en de gedrevenheid en betrokkenheid met de regio en Suriname onderstreep aangeven dat de IPU daar staat om landen bij elkaar te brengen, om inderdaad een forum te vormen, om elkaar de capaciteit te versterken van elkaars parlementen en de leden daarin, om onder andere issues zoals climate change te tackelen. Ik denk dat dat ook in het teken staat van de organisatie van dit seminar voor de eerste maal in de regio en met heel veel genoegen in Suriname, met als basis de gesprekken die juist wij, de president van de IPU, mijzelf als vertegenwoordiger, vaste vertegenwoordiger van Suriname bij de IPU, hebben gehad. We hebben wat vraagstukken in de regio, maar de betrokkenheid van de landen, de verschillende landen, en het lidmaatschap binnen de regio is nog ondermaats. Wat kunnen we doen, wat zullen we doen om dat op te pakken en dat verder op te schroeven. En het idee, nadat Suriname ook in de presentatie door de vertegenwoordiger van IPU hier is genoemd, de champion binnen de region, is vandaag hier dat we als champion in elk geval landen hebben gemobiliseerd in de regio. En we zien lidlanden en vooral ook niet-lidlanden van de IPU zijn vandaag hier om te praten over climate change. Maar verder nog ook te praten over de rol die wij met z'n allen, al dan niet binnen de organisatie, maar vooral binnen de organisatie kunnen vervullen. Om op politiek niveau, met betrekking tot beleid en wetgeving, verder met elkaar te werken. Dus wat dat betreft ben ik zeer goed gestemd. En ik denk dat de basis van vandaag een goede aanzet is voor het vervolg. Maar vooral het einde, en het einde van het seminar en wat moet volgen. Na dat einde ben ik bijzonder hoopvol gestemd. En ik hoop en ik reken erop dat we versterkt en goed gemotiveerd verder kunnen gaan met het werk dat we moeten doen. Kijk, inderdaad, climate change en disaster management, zoals de titel ook is van het seminar, is verschrikkelijk belangrijk voor de Caribische eilanden en Suriname, de low-lying areas, omdat zij de grootste impact ondervinden en zullen ondervinden van klimaatverandering. Dus het is leuk om in een land te zijn waar de mensen geconfronteerd worden met de realiteit. U was voorzitter van een van de sessies. Zou u die sessie van me kunnen samenvatten? Ja, die sessie ging dus over inderdaad klimaatverandering en disaster management. Daar is aan de orde gekomen dat wet en regelgeving verschrikkelijk belangrijk is en overeenkomsten lokaal, dus op landniveau, maar ook internationaal. Omdat wetgeving moet je hebben om je te beschermen lokaal tegen klimaatverandering en disasters, dus natuurrampen. Maar zoals je weet zijn de effecten van klimaatverandering in Suriname niet door ons veroorzaakt, maar door de wereld. Dus terecht moeten we ook de wereld wijzen op hun verplichtingen. Dus internationale agreements, zoals bijvoorbeeld Rio, de Rio-conferentie, en nu de Iguazu-agreement zijn verschrikkelijk belangrijk om de internationale wereldgemeenschap bewuster te maken van de rol die zij hebben naar landen die eigenlijk geen klimaatverandering of helemaal niet hebben veroorzaakt, om die wel te gaan compenseren. U zei een van de dingen die belangrijk zijn is wetgeving. Hoe zit het met de Surinaamse wetgeving? De Surinaamse wetgeving is nog niet helemaal in place. We hebben de gelukkige omstandigheid dat het beleid al langer dan 20 jaar wel ingespeeld heeft op klimaatverandering, milieu, natuur. Ik herinner bijvoorbeeld de instelling van het NIMOS, dan heb je het ministerie van ATM gehad. Nu de Milieuraad, zelfs bij het kabinet van de president, waardoor je ziet dat er heel veel onderzoek geweest is en rapporten zijn geschreven, dat hebben we allemaal goed. En in de praktijk zien we ook de uitvoering. Je moet niet vergeten dat regeringen hebben geïnvesteerd in pompgemalen, in een stuk zeedijk, in een stuk mangrovenbouw. Maar er is nog heel veel te doen, omdat temperatuurstijging, zeeniveaustijging
De kosten daarvan zijn zo immens, zo groot, dat geld heeft Suriname niet. En daarom moet de wereld ook een handje meehelpen. Niet alleen bij Suriname, maar ook het Caribisch gebied, die vooral bij deze conferentie uitgenodigd is. Dit was het dan voor deze aflevering van DNA Update. Bedankt voor het willen kijken. Goeiedag.